Wap en de Wuppies. Ik ben Wap. Ik zit in een team, hè? Ik ben buurtconciërge in Klarendal. Klarendal is een wijk hier in Arnhem. Zelfs mijn tante uit Amsterdam is al ver in de 70. En die weet van Klarendal. Oh, dat was er heel erg. Ja, nog steeds. Heel erg gezellig. Ook met een hoop graffiti en allemaal grof vuil op straat. Honden die overal poepen en eigenaren die denken, ach ja, laat maar liggen. Het is een leuk beroep. Anyway, ik zit in een team. En... Ja, er is de eentje die is een beetje weg. Zo, is een immigrant met, of iemand met een immigratieachtergrond. Indonesië of zo. Een Turkse vader of zoiets. Moeilijke man. Maar die komt niet meer. Die krijgt wel betaald natuurlijk. Maar die komt niet meer. Maar de rest, dan heb ik nog een coördinator. Ja, die hoort natuurlijk niet bij het team. Maar dat is wel een soort vierde wiel aan de wagen. Iedereen is geïnjecteerd, hè. En allemaal, alle drie, hebben geklaagd over de... Van, ja, dan neem je een spuitje en ja, dan kun je net zo goed een week vrij nemen om bij te komen. En toch doen, hè. En gewoon lekker gaan voor de tweede shot. En dan is die ene collega, dat is nog een Mohammedaan. Ja, dat is ook een papieren tijger van een Mohammedaan. In de Koran staat toch duidelijk dat de profeet heeft gezegd dat het lichaam van een mens, dat heb je in bruikleen van God. Dat staat in de Bijbel ook, by the way. En daarmee is het ook expliciet verboden om zoiets geks te doen als een suïcide. Een eigen moord. Zelfmoord noemen wij dat. Freitod. Nou, in die Duitsers dat. Das, sorry. Maar mijn Duits is... Beter dan mijn Frans. En daar heb je het mee gehad. Nou, Perry, dan ben je echt heel slecht in Frans. Ja, inderdaad. Kijk, waar een wil is, is een weg. En bij mij is er geen wil om Frans te leren. Dat is ook geen weg. Nee. Ja, behalve de hoofdnoodzakelijke dingen zoals depression en niet dos bieros. Als je bier bestelt, dan krijg je van die flesjes. Die zijn tyfus duur, man. Pression moet je hebben. Dus altijd vragen om een tapje. En in Frankrijk kan je, vraag je gewoon om een tapje. In Nederland... wil ik een wit bier of wil ik herfstbok? Of, maar hebben ze allemaal niet in Parijs, hoor. Nee, alle gekheid op een stokje. Ik ben de Wap. Onze coördinator die heeft ook nog een leidinggevende. Natuurlijk. De gemeente Arnhem is de 1000 ambtenaren of zo. En was zijn leidinggevende, die was toch voor een PR-evenement. En dan zegt mijn coördinator... Tegen zijn leidinggevende. Hij. En hij wees naar mij. Hij is een wappie. Ik, oh, gaan we zo beginnen. Ik dacht dat zoiets behoorde tot het medisch beroepsgeheim of zo. Nou, vertel ik hem ook niks meer. De eerstvolgende die aan mij vraagt, dan ben jij geïnjecteerd. Dan zeg je, bemoei je met je eigen zaken. Wanneer heb jij voor het laatst een dildo in je anus gestopt en vond je het lekker? Kijk, ga jij eerst dat maar eens vertellen? Of heb je jezelf lopen masturberen terwijl je dacht dat je iemand een ja? Dan gaan we dat soort vragen ook stellen. En als je ejaculeert, hoeveel kubieke centimeter komt er eigenlijk uit? En ruikt het ook een beetje naar chloor? Of is je neus kapot of zo? Niemand heeft er in het donder mee te maken waar ik mee laat inspuiten. Helemaal niks. Ja,
heb er verder niks van gezegd. Hoor. Mijn coördinator die heeft het volste vertrouwen in het feit dat Osama Bin Laden het toch echt was. En dat ze zijn lichaam, toen ze Osama Bin Laden hadden doodgeschoten, dan hadden ze zijn lichaam uit piëteit, uit respect voor het Mohammedaanse geloof, in de oceaan gedumpt. Want dat doen Mohammedanen altijd. Hey? Ja, je zit midden in de woestijn en je rijdt op een kameel en dan gaat opa dood. En is het, ja, dan moet de karavaan nu naar het noorden en dan gaan we opa dumpen in de Middellandse Zee. Dat weet iedereen te dussen wies. Not. Mogelijk. Niet mijn coördinator natuurlijk. Hè? De arme man, die gelooft maar wat. En klampt zich vast aan wangedrag van Willem Engel, die af en toe niet goed uit zijn woorden komt, moet ik zeggen. En Huig Plug, om er helemaal nog maar van te zwijgen. Oh. Met een oppositie zoals Willem Engel en Hugo Huig Plug heb je geen controlled opposition nodig. Dat doet de oppositie zelf wel. Om zich zo idioot te gedragen dat niemand het gelooft. Ja, mijn coördinator die heeft een hele nacht niet geslapen. Badend in het zweet lag hij de hele nacht. En de volgende dag, ja, het ging wel weer een beetje. Ja, ik voel me nog niet helemaal de oude. Ja. Maar gelukkig, hè, als er straks blijkt dat mijn coördinator een paar jaar eerder dood is gegaan vanwege die injectie. Pfizer, hij heeft Pfizer gehad, dacht ik. Hoe dat ook mij heet, ik vind het allemaal belachelijk. Ongetest spul laten injecteren. Werd toch echt wel een gekke jongen. Ja, ik weet nog dat ze bij de aanpak van het drugsbeleid toestand, dat ze ambtenaren de wijken instuurden, zodat die drugsverslaafden, die konden hun drugs die ze gekocht hadden, eerst even laten testen om te kijken wat erin zat. Ja, maar met Pfizer hoeft dat niet. Nee, want dat is zo'n betrouwbare company. Dat hoef je niet te testen. Ja. Ongelooflijk. En mijn collega, dat is een Hollandse jongen. Nou, die heeft zich ook al 2 weken laten inspuiten. Voelde zich ook niet zo lekker daarna. En het valt me op dat hij sinds die vaccinatie, dat hij ontzettend vaak gaapt. Dat kan allerlei oorzaken hebben. Eén oorzaak kan zijn dat ik spoken zie. Dat die daarvoor ook al gaapte, maar dan viel het me niet op. Maar na die vaccinatie ging ik denken, hey, myocarditis. Als je ontsteking hebt aan je hartspieren, dat het allemaal niet zo lekker loopt. En dat je dat gaat doen. En hoeveel hersencellen gaan er eigenlijk aan door zo'n vaccinatie? Het is geen vaccin trouwens, het is een injectie met mRNA. En iedere cel die reageert op die boodschap, MRM is de messenger. Iedere cel die reageert op die boodschap en vervolgens toxisch eiwit gaat aanmaken. Elke cel, mag je hopen, die wordt de nek omgedraaid door je afweersystemen. Dat is leuk, dan kan je afweersystemen lekker oefenen. Ja, op je eigen lichaam. Het is nog nooit eerder gedaan. Dat heeft nog nooit eerder iemand verzonnen dat ik zoiets zou kunnen doen. Maar ja. Zoals Wim T. Schipper zei. Het is jammer. Het is jammer. Het is jammer. Maar. Helaas. Onze, in mijn ogen,
Ja, de beste dichter des vaderlands van de 20e eeuw. Leeft de man eigenlijk nog? You're very welcome to Valdolala. Ronflonflon met Jacques Plafond. En Wilhelmina Kutje met een D. Nee, DT was het. Het is een rare wereld, maar dat was het al hoor, voordat die injectietoestanden kwamen. In de jaren 80 was ik, toen studeerde ik aan de Landbouwhogeschool. En in mijn hoogtijdagen speelde ik in 3 bandjes tegelijkertijd. Kan je lekker veel repeteren, dan heb je altijd wat te doen. En dan heb je gedachten over, ja, we schrijven een geweldige song en dan krijgen we een nummer 1 hit. En ja, jongen, komt in de top 10 of zo. En dan krijg je allemaal optredens. En dan kan je net als Herman Brood, kan je ook in een busje om 3 uur 's nachts over de A12 scheuren op weg naar huis. Zo stoomt als een kanaal. Het helder leven in. Maar in de loop van de jaren 80 kwam ik erachter dat de muziekindustrie, dat is totaal gecontroleerd. Het is een instrument van onze staat. En in het begin van deze eeuw ben ik gaan studeren aan de Katholieke Universiteit van Nijmegen. Filosofie. En dan, ja, ik heb alleen maar propeduizen gedaan en nog vervolgdingetjes. En de vakken die ik wilde, die ik interessant vond, waren logica, taalfilosofie en metafysica. En je krijgt daar een kanon bij, dat moet dan ook. Dat interesseerde me op zich, maar geen biesme. Maar ja, als het moet. En dat was klassieke filosofie en moderne. En de klassieke filosofie, middeleeuwse filosofie en moderne filosofie. Ik heb de klassieke filosofie gelezen. Ik weet van Plato. En Plato heeft dat netjes opgeschreven, dat als je een staat wil zijn, l'état, c'est moi, dat komt er best wel goed uit, net of ik Frans kan. Dat betekent, de staat, dat ben ik. L'état, c'est moi. En je wil de staat zijn. Ja, dan zal je de volledige controle moeten hebben, of de maximaal mogelijke controle moeten hebben, over de liedjes op de radio. En in de dagen van Plato had je geen radio. Nee. Maar nog steeds moet je complete controle hebben over de liedjes. Want er zitten ook teksten in. Ja, je wil niet zomaar dat iedereen een fout liedje gaat meezingen. Dus de liedjes moeten een verwoording zijn van de volksgeest die jij hebt verzonnen. Met Iron Maiden. The white man came across the sea. He brought us pain and misery. We fought him hard. We fought him well. La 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 la. En we gave him hell. Dat is natuurlijk niet racistisch. Hoe kom je erbij? Nee, blanken zijn klootzakken. En dat mag best een keer gezegd worden. En dat is geen racisme. Dat is historisch feit. Blanken zijn klootzakken. Dat is Iron Maiden. Iron Maiden heeft net zoveel platen verkocht als Johnny Cash. Maar moesten de winst delen met ik weet niet hoeveel mensen. Want als Johnny Cash erg ging optreden, had hij een gitaar bij zich en June Carter. Ja, wat kost een June Carter nou? Dat is je eigen vrouw. En een paar van die hobo's. Met eentje met een drum en die andere met een basgitaar. En Saint Quentin, you took the best of me. Ja, dus Johnny Cash heeft net zoveel platen verkocht als Iron Maiden. Alleen Iron Maiden, die kan daar een Boeing 747 van betalen. Fully operational.
Nou, ik denk niet dat Johnny Cash ooit eigenaar is geweest van zelfs maar een sportvliegtuig. Een eenvoudige 6x300 of zo. Nee, Iron Maiden heeft een Boeing 747. Ja, ze mochten ergens niet in kunnen passen. Huh? Allemaal van die dikke jongens. Kennelijk willen ze graag voetballen als ze over de Atlantische Oceaan vliegen naar een mooie concertreeks ergens in Italië en Hongarije. Pingpongen of zo. Nee, Iron Maiden is totaal gecontroleerde muziek. Al die teksten er zo over nagedacht. Zo werkt de staat. Ja, ongeveer een jaar geleden. Iets korter, 11 maanden geleden. Is Alan Watt overleden. Alan Watt heeft gewerkt in de professionele muziekindustrie. En die weet dat wat ik toen inzag in de jaren 80. Van goh, de hele muziekbusiness. Dat is allemaal handje klap, man. Je moet iemand hebben en die gaat jouw plaat promoten. Dat heet pluggen. Je plaat moet geplugd worden. Ja, wat denk je dat een plugger kost per uur? Je gaat niet lopen pluggen voor het vel, voor dat scharmale, armetierige loontje. Dat schampere loontje van een vakkenvuller. Je gaat toch niet platen lopen pluggen die ik weet niet hoeveel gaan opleveren voor €15 in het uur of zo. En dat krijgt een vakkenvuller bij Albert Heijn echt niet hoor. Maar zelfs voor €15 per uur komen die luie nest niet uit. Ja, en dat wordt gepland. Dat wordt gestuurd. Een band als Doe Maar. Nou, dat past perfect in het beeld. Eén nacht alleen. Doe-di-di-doe-di-doe-di. Eén nacht alleen. Waarin Harry Vrienden het. Zo erg. Elke nacht ligt er een vrouw in je bed. Ik wil ook een keer in mijn eentje slapen. Al die meisjes van 13. Eén nacht alleen. Eén nacht alleen. En een stomme nummer met nederwiet. Nederwiede, wiet. Ja, dat erover op, man. Racistisch. Afghaanse wiet is ook lekker, hoor. Niet racistisch, het is patriotistisch of zo. Nederlandse wiet eerst. Ja, zeggen, ja, ik vind Doe Maar hartstikke grappig. Ja, het is allemaal prima grappig. De muziek is niet om aan te horen. Had die op te dansen ook. Maar meisjes van 13 vinden het geweldig. Eén nacht alleen, dat past in het plaatje. Dus dan wordt Doe Maar geplucht. En doe je niet goed mee, ja, dan lig je eraan. Ja, Alan Watt van Cutting Through the Matrix, behalve dat hij professioneel muzikant is geweest. In Londen of zo, in Amerika. Die heeft zijn leven, zijn laatste 20 jaar denk ik van zijn leven. Ja, zo'n beetje. Besteed aan het geschiedenisonderzoek. Of literatuuronderzoek. In bibliotheken en op het internet ook. En hij begon stevast. Hij is overleden. Dus hij begon stevast zijn uitzendingen. Met Hello folks, I am Alan Watt. To tell you about the system you have been born into. Dus ik ben er om je te vertellen over het systeem waarin je geboren bent. En in principe ben je een mens in de Matrix en lig je in zo'n pod. En je denkt dat je er bent en je denkt dat je van alles meemaakt, maar je maakt helemaal niks mee. Dus jouw gedachtes
doen jou geloven dat je dingen meemaakt. Maar je hebt helemaal niet in de gaten dat er een systeem is. Een matrix. Compleet uitgedacht. Door mensen zoals Plato. En na Plato is natuurlijk van alles weer aan toegevoegd. En, je hebt Machiavelli nog gekregen met Il Principe. Dat is in het Nederlands vertaald met De Prins. Ja, een slechte vertaling. Dat moet er zijn, het principe. Wat mij betreft. Ja, probeer Machiavelli maar eens te lezen en daarna nog een gezellige kaasfondue te kunnen hebben met je kinderen. Het is een uitermate negatief boek. Ja, Alan Watt die heeft uren en uren en uren, duizenden uren denk ik. Al die feiten. Al die bezigheden van de Royal Institute of International Affairs. Of de Council on Foreign Relations. En de United Nations. En Aldous Huxley. En dat Aldous Huxley een broer had. En die heet Julian Huxley. En Julian Huxley die heeft een boek geschreven. En dat heet The Next Million Years. Zo denken die nou. Hoe gaan we het de komende miljoen jaar aanpakken? Waar gaan we ze nu weer eens de stuipen mee op het lijf jagen? Dat is de droeve waarheid. Sigmund Freud die heeft een essay geschreven. En dat heet De Teleurstelling. Aan het begin van de 20e eeuw. Ik weet nu niet meer waar de groene man het nou, waar hij zo teleurgesteld in was. Ik kan me inmiddels wel voorstellen dat iemand die erachter komt met hoe de boel in elkaar zit, dat je dan een klein gevoel van teleurstelling bekruipt. Nou, gelukkig hebben wij nog het vermogen tot het maken van een spaghetti carbonara. Of een condé au volente, inshallah, dat ga ik donderdag doen, een butter chicken curry. En dat is een werk, jongen. Vooral als je je eigen garam masala gaat maken en je eigen knoflook gember pasta. Nou, dat ga ik niet doen. Ik ga het gewoon kopen. En de knoflook gember pasta ook gewoon kopen. Gewoon een potje. Ja, je moet koken voor 33 man. Ja, ik ben buurtconciërge, jongens. En ik heb nou een ontstoken dijspier of zoiets. Iets naars. Of een zenuw zit klem. Of, maar bij benen doet het niet zo lekker. Niet mijn middelste been hoor. Dat was ook zo'n grap, maakte mijn collega. Nou, het is maar fijn dat het je linkerbeen is en niet je middelste. Seksmonster dat hij is. En mijn collega die is ook gevaccineerd. Ingespoten, sorry ja. Met alle gevolgen van dien. Want hij had gezegd, ja, ik neem wel een dagje vrij. En ik tegen hem, nou ja, dat kan je wel doen. En ik vind het ook wel goed ook. Maar ik doe de urenverantwoording. Ik ga dat niet schrijven als een vrijdag. En hij heeft er toch verder niks mee te maken, want ik doe de urenrapportage. Zeg maar, ik ga dat niet rapporteren. Of zet het als een ziektedag. Maar dat staat ook zo stom. Ja, hij is gewoon platgespoten. Ziekte door schuld van de overheid. Overheidsziekte. En dan te bedenken dat de kwalijke gevolgen van het vaccin, van die injectie. Daar is Pfizer en AstraZeneca en Janssen allemaal niet voor verantwoordelijk. Ja, ja. Nee, zo kan ik het ook. Dat is leuk zaken doen. Dat betekent, daar heb je als producent dus geen enkele verantwoordelijkheid meer.
Het enige dat je nog te doen hebt is je magazijnen allemaal logistiek. Ja, dit moet naar Nederland. Ja, laat me injecteren daar als de mensen doodgaan. We maken het uit. Wij kunnen niet aansprakelijk gesteld worden. Dus huppakee, weg met die oude troep. Ja, we moeten er toch vanaf. We hebben allemaal gemaakt. En, ja, noem het maar COVID-19-injectie. Het publiek mag toch niet weten wat erin zit. Dus niemand kan het controleren. Ja, maar zo denken mensen niet. Zo zijn mensen niet. Nou, zo zijn mensen wel. Anyway, mijn collega die is dus ook geïnjecteerd. Op een ochtend kwam ik hem tegen op het werk. Ik zei, ja, ik heb een leuk idee. Als we nou eens een band gaan beginnen. Een a cappella band. En die heet Wap en de Wuppies. En dan jij, onze coördinator, hij is ingespoten, onze coördinator is ingespoten. En dan die man, en die komt uit Syrië, die is ook ingespoten. En jullie zijn de Wuppies. En dan, net als de 3 Degrees, met die handjes zo. En dan, oewep, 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 van de Wuppies. En ik sta er dan vooraan, hè. Met mijn armen breed en dan mijn benen uit elkaar. En dan die microfoon zo een beetje laag en dan buig ik zo voorover. En dan zeg ik, in de ghetto. Ik vond hem heel grappig. Elvis Presley en de 3 Degrees. Wap en de Wuppies. En mijn collega die keek me aan. Dus hij kon echt helemaal niet om lachen. Hij vond het helemaal geen leuke mop. Ja, ik ben niet geïnjecteerd. Ik ben een pure blood, zo heet dat. Ja, pure. Ja, ik drink wel eens een biertje en ik rook wel eens wat wiet. Ja. Maar ik laat me niet inspuiten met experimentele rotzooi. En de goed begrijpen. Dan maar isolatie. Tja. Schande voor Nederland natuurlijk. Hè? Maar niet voor mij. Ze kunnen mijn rug op. Ik zag gisteren een korte documentaire over een restaurant in IJmuiden. En dat gaat nu dicht. Het is over. Dankzij de maatregelen. Zo worden wij te gazen genomen. Hier is sprake van een langzame en zekere genocide. Wat een heel volk wordt gewurgd. Ondernemer voor ondernemer. Gezin voor gezin. Zoals Hugo de Jonge zei. Wij gaan van wijk tot wijk. Van deur tot deur. En van arm tot arm. Niet de arme mensen, maar die dingen die aan je schouders hangen. En wij zullen doorgaan totdat iedereen geïnjecteerd is. Ja, of je geeft Hugo de Jonge een klap voor zijn bek. Of jat zijn schoenen. Dat hij met gimpjes over straat moet. Of beter nog, teenslippers. Hugo de Jonge, zijn familie, die komt uit de Jappenkampen. En heel toevallig, de familie van Mark Rutte ook. Jan Storms, een Nederlands staatsburger, maar geboren in België. Denk ik, hoor. Dat is een zwaar Belgisch accent. En Jan Storm die heeft gezegd, ja, ze hebben deze mensen om die reden uitgekozen om de premier te zijn en de minister van Volksgezondheid. Is dat in het plannetje opgenomen? En je kan stellen, dat heeft Jan Storms niet gezegd, hè?
Dat zeg ik. Die mensen die, die uit die kampen levend zijn weggekomen, die hebben een ongelofelijke woede en frustratie en dan een negatieve energie naar die kampenwaarders toe. En die wraakgevoelens, die moeten er op een of andere manier uit. En wat Mark Rutte en Hugo de Jonge, wat ze wel lekker vinden, is dat zij nou eens een keertje, ja, altijd onze familie was altijd slachtoffer. En nu zijn wij kampenwaarder. En nu gaan wij een keer bepalen wat er gaat gebeuren. En dan kan Mark Rutte ook rustig zeggen, want je moet gewoon je bek houden. Dus zijn familie moest ook destijds hun bek houden. En nu gaan wij onze bek houden. En nu is Mark Rutte aan het woord. Dat zit erachter. De droef van waarheid. Tot de volgende.